Hoi, ik ben Matthijs van Weiland en ik wil samen met mijn collega Rosa jullie een update geven over het project Hollandse Lagen. Het project Hollandse Lagen hebben we begin dit jaar kunnen starten dankzij een mooie steun van Contribute. Eind vorig jaar kregen wij vlak voor ons kerstdiner te horen dat we van start konden. Nou ja, daar waren we erg blij mee. Dus ja, we zijn ook echt, hebben er zin om jullie een mooie update te geven van waar we staan. Hoi, ik ben Rosa en samen met Matthijs werk ik aan het project Hollandse Lagen. Met een groep boeren zijn we aan het onderzoeken wat er allemaal mogelijk is in het veenweidelandschap. Met het aanplanten van struiken, hagen en bomen. We waren ook weer met het project Hollandse Lagen van plan. Nou, met het project Hollandse Lagen willen we met de weilandboeren samen in ons netwerk verkennen welke lagen kunnen we nou nog meer toevoegen aan het Hollandse landschap. En hoe kunnen we agroforestry en de gedachten daarachter toepassen in ons werkgebied. Het is veenweide en dat past niet altijd, maar er is wel degelijk veel meer mogelijk. En nou, dat willen we verkennen door concreet met 10 boeren aan de slag te gaan met ontwerpen. En deze ontwerpen ook gewoon te realiseren, aanplanten. Ook over beleid en wet en regelgeving en wat wel en niet kan en mag. En het gaat ook over het verdienmodel en het betrekken van ondernemers en het vermarkten van producten. Nou, dus over die volle breedte gaan we in 3 jaar tijd allerlei mooie dingen ontwikkelen. En dit is het eerste half jaar daarvan. Nou, we zijn begonnen door eerst het project verder aan te scherpen. Nog even goed te kijken, wat gaan we wanneer doen. Verschillende kennismakingen gehad met andere experts en partijen die met het thema bezig zijn. En op een gegeven moment zijn we naar buiten getreden. We hebben een mooie projectwebsite gemaakt en ook gecommuniceerd met ons boerennetwerk wat we wilden gaan doen. En ook een uitnodiging om aan te sluiten. Toen hebben we ook al snel een WhatsApp-groepje opgestart. Daarmee konden boeren aansluiten door daarin deel te nemen. En al snel waren het eerst 20 en nu zo'n 30 deelnemers. En kwam al gauw echt wel een goed gesprek op gang over ons project en wat we van plan waren. En hadden we echt een mooie groep en een hele leuke groep boeren bij elkaar uit het hele werkgebied. Bij Weiland beginnen we altijd met inspiratie. Daarom hebben we in april een bijeenkomst georganiseerd bij weilandboer Ramona Schalkwijk, die al hele mooie stappen heeft gezet met agroforestry. We kwamen samen met een klein clubje boeren om al te proeven aan wat er mogelijk is en welke plannen ze zouden kunnen maken voor hun eigen bedrijf. Dat deden we samen met expert Klaas Hemke van Meekeren, die ook al de polderprof wordt genoemd. En die en heel veel weet over het maken van plannen, maar ook welke bestemmingswijzigingen er nodig zijn om het echt te realiseren. Om echt goed te kijken welke behoeftes de boeren hadden, hebben we eerst in de appgroep een enquête uitgezet. Met onder andere wat ze zouden willen aanplanten, naar welke functies ze zochten en ook wat ze eigenlijk nodig hebben om tot uitvoering te komen. Daaruit hebben we opgehaald dat de boeren niet zozeer een excursie nodig hadden, maar veel liever echt gewoon aan de slag wilden gaan met wat ze al in hun hoofd hadden. Toen hebben we een ontwerpsessie georganiseerd bij al een van de deelnemers die zelf ook graag aanplant op zijn bedrijf wil doen. En we hebben 2 experts gevraagd. Weer Klaas Hemke en ook Christiane van der Put, die heel veel weet over welke soorten op welke bodem het goed doen. Met deze 2 experts hadden we echt een goed duo die de boeren goed konden helpen in het verder trekken van hun ontwerpen. Dus ze hebben eerst een soort intro gegeven. Wat kan en mag er en welke soorten moet je aan denken? En toen zijn we per bedrijf langs gegaan, wat is er eigenlijk mogelijk? Wat zijn jouw behoeftes? En hoe kunnen we zorgen dat het echt concreet tot uitvoering kan komen? Het waren hele levendige sessies waarbij heel veel ideeën werden uitgewisseld. En je ziet bij de boeren dan dat ze echt anders gaan kijken naar hun bedrijf en naar het landschap. En hoe dat meer samen zou kunnen gaan. Ja, ondertussen startte begin mei ook een groep studenten vanuit Wageningen Universiteit, landschapsarchitectuur en planologie. En die hebben eigenlijk uitgedaagd om bij 3 bedrijven, dus 3 van de weilandboeren, verschillende ontwerpen te maken. En dat ging dan van eigenlijk een soort van een lichte ingreep, dus dat ging alleen over een voederhaag op een gangbaar bedrijf, tot aan echt veel meer bomen en een soort combinatie van koeien en bomen. Tot aan een voedselmoeras, een soort van exotische, experimentele vorm van agroforestry. Om te kijken van hoe ziet zo'n ontwerper nou echt in de praktijk uit? Waar lopen we tegenaan met wet en regelgeving? Wat kan wel en wat mag niet? En die zijn in begin mei gestart. En vervolgens hebben we ook een ateliersessie gehad, waar we samen met de boeren en een aantal ontwerpers en ons verder zijn gaan tekenen en ontwerpen.
En daar hebben we echt wel hele mooie lessen en inzichten in opgedaan. En er zijn ook mooie materialen uit voortgekomen. En die gaan we zeker in dit project nog goed kunnen gebruiken. En het was ook erg leuk voor zowel de studenten als de boeren om te doen. In alle ontwerpen komt de voederhaag eigenlijk heel erg naar voren als heel kansrijk. Dat zien alle boeren echt heel erg zitten om verschillende hagen in hun landschap eigenlijk te ontwikkelen. Dat gaat van voederhaag, echt gericht tot voor de koeien, totdat soms ook nog wel wat bessen of wat andere soorten voor meer menselijke consumptie ertussen staan. Maar het gaat dus om hagen, dus niet hoger dan 1,5 tot 2 meter. Dat past nog in het open landschap. Nou, daar is veel interesse naar. Daarom zijn we ook op zoek gegaan naar welke bedrijven in het land hebben dat al mooi ontwikkeld. En zijn we uiteindelijk terechtgekomen bij een bedrijf in Friesland, bij Woudstra's Plets. Van Jan en Johanneke. Daar hebben een heel mooi filmpje gemaakt. Ter inspiratie van hoe zou dat eruit kunnen komen te zien. En wat zijn zijn overwegingen en hun overwegingen daarbij geweest. Nou, en dat filmpje hebben we net af. Zijn we ook heel blij mee. En we zijn benieuwd naar de reacties daarop. Ja, wat gaan we dan komend half jaar nog doen? We zijn nu echt heel druk bezig met het verder uitwerken van de individuele plannen. Dus we gaan gewoon echt veel op bezoek. Bij de boer, met Klaas Hemke, de polderprof, die is eigenlijk onze adviseur hierin. En die wil ook ons heel graag leren hoe wij dit zelf ook kunnen doen straks. Dat is echt wel heel tof, die kennis wil hij overdragen aan ons. En we zijn dus die plannen aan het uitwerken, echt gewoon met de kaart erbij van waar wil je wat en tot welke soorten komen en wat mag er qua vergunningen wel en niet. Dat laatste is echt wel, dat is echt wel een ding. En het lijkt erop dat je op elke locatie toch echt wel flink met vergunningen aan de slag moet. De ene wel wat meer en de andere dan wat minder. Maar mogelijk hebben we daar nog wel best wel wat werk in te verzetten. Ja, zodra we die plannen aan het eind van de zomer gereed hebben, dan kunnen we ook per plan een begroting gaan uitwerken. Wat kost dit nou en hoe past dat met het budget dat we daarvoor hebben? En hoeveel van het plan kunnen we doen? En hoeveel van dat plan pas nu al binnen de vergunningen. En dan willen we daar dit najaar gewoon mee beginnen. We merken nu wel echt al dat er heel veel energie op het project zit. Het zit gewoon bij de boeren gewoon echt leuke energie. Men is heel enthousiast en ook de bedrijfsbezoeken zijn echt heel leuk. Er komen gewoon echt wel ontstaan nieuwe ideeën. En er gaan echt luikjes open van, dit kan ook. We hebben een kippenkaart, die willen we eigenlijk achter de koeien aan de kippen laten grazen. En kippen die hebben graag beschutting, dus we willen eigenlijk een beetje voederhaagjes waar de koeien mee om kunnen gaan en waar de kippen plezier van hebben. Ja, dat is echt wel aanstekelijk en daar zijn we ook Contribute heel dankbaar voor. En ook de manier waarop we het project hebben kunnen opzetten biedt veel vrijheid om gewoon goed op de goede energie in te gaan. Want we zijn eigenlijk pas aan het begin van het project, maar het ziet er kansrijk uit, dus we kijken ernaar uit om jullie de volgende update te kunnen geven.